Manu en wij gaan onze presentatie vandaag doen met die brede bestaan uit. Ramstal, Sienna Ali. En hij heeft ook weer. Jair staat momenteel achter de camera, u gaat hem zo meteen voor het scherm zien. Als u verder kijkt, zullen we de demo vandaag doen, maar ik heb de rol van backup en recovery en file server. Ayanda Breinburg, hij was de NAT server, de file server en client voor domain en subnet. Ranu Sital is de domain controller 2 en ze gaat tevens de domain policy doen. Jair Antonius is subnet router A en heeft de rol van file server. Siama Ali heeft de rol van domain controller 1 en de VPN file server. Jair gaat het gedeelte van VPN en subnet router voor u presenteren. Ja. Als u even naar het scherm kijkt, dan ziet u het main domain demo main points die wij vandaag gaan behandelen. En als het ware VPN, DC1, DC2, subnet routing class A, dat was punt 1 van de opdracht. Dus we hebben een complete netwerk voor punt 1 neergezet. Tweede punt was 2 file servers en DFS replication. To replicate files and folders from file server 1 to file server 2, dat gaan we demonstreren. Punt 3 was implement 2 root servers. We hebben gekozen ervoor om te expanden met 2 servers. Punt 4 is implement any domain policy. Wij hebben gekozen voor control panel policy, dat mensen niet zomaar toegang hebben tot control panel. En punt 5 was een backup en recovery. Dat gaan wij ook demonstreren en dat ziet u verder in onze demo. Als u verder gaat, dan ziet u bij onze volgende slide een netwerkinfrastructuur. Dus dit is eigenlijk wat u vandaag gaat zien tijdens de presentatie. De clients die we hebben, DC1, DC2, een file server, een backup server, VPN, een NAT en natuurlijk de firewalls in place. Als we verder gaan, dan ziet u hier de slide van Distributed File System Design. Dit gaan we ook demonstreren en dat ziet u later ook in onze demo. Ja. Oké. Goedendag Stef, ik ben Jair Antonius. Hier hebben we op het scherm heb je de VPN server, dat is SIA. En hier op dit scherm heb je de VPN client, dat wordt al begeleid door Marjorie. Zij zullen hier demonstreren de connectie van deze VPN. Dit zijn dus de netwerkkaart. En dan hier heb je bij de client de netwerkkaart. Dit is de IP. En we zullen demonstreren. Zoals je ziet is dat compleet. Ja, dat was het voor de VPN. Wij zullen het nu hebben over de connectie van de subnet router aan de subnet client, subnet server aan de subnet client, sorry. Hier hebben we de IP-config van mijn computer. Hier zit hier op 10.12.01, 10.16.01 en we zullen een connectie maken met de client van de subnet. Dus 3. De IP-config van de client. En hier hebben we dan dat gaan pingen met de client. Zoals je ziet hebben we een connectie. En nog één. En nog één met de 16. Met het 1. 6, sorry. En dat is de connectie. Ik zal dat woord nu overgeven aan mijn collega Marjorie, die zal het hebben over de NAT en de DC's. Step als we verder gaan met onze demo, dan gaan we hier, dit is de NAT server. We hebben 2 adapterkaarten, een internetkaart en een intranetkaart. En hier ziet u de configuraties van onze NEC. We zitten op een A-klasse. Als we verder gaan, gaat Ayanda u wijzen dat onze internetkaart is geconfigureerd en is in een C-klasse. Als we verder gaan, dan gaan we wijzen dat wij op internet kunnen met deze server.
proberen Star News te openen. En dan ziet u dat we de nieuwsberichten van vandaag krijgen. Dat betekent het is gelukt. We gaan verder met de demo van onze DC1 en DC2. Op beide schermen komen straks de DC1 en DC2. We gaan verder nu met de demo van DC1. Dit is onze DC1 server. We gaan nu even wijzen wat we hebben gedaan. Als we gaan naar Tools, Active Directory Users en Computers. Gaan we eerst kijken naar de domain controllers. Dan ziet u hier dat er een DC1 is, DC2 is. We hebben voor de zekerheid een extra DC2 gecreëerd. Als je kijkt hier, dan ziet u al onze computers die wij eigenlijk gezet hebben in onze domain controller. Je ziet de file servers, we hebben er 4. Je ziet een backup, je ziet een NAT, je ziet een client. Dus alles wat wij momenteel hebben hier zit op onze domain. Dus dat betekent, we hebben een DC1, we hebben een DC2, we hebben een NAT, we hebben een VPN, we hebben clients. Dus een compleet netwerk als het ware. Ik ga nu het woord overdragen aan mijn collega Sia. Zij gaat dan het gedeelte van DFS behandelen. Sia, de floor is yours. Goedendag Stef, ik ben Sia Mohammadi. En zoals Madu al zei, ga ik punt 2 en punt 3 van het table behandelen. Punt 3 gaan we eerst doen, dat is dat we ervoor hebben gekozen om onze file servers te expanden tot 4 file servers. We gaan eerst naar DFS Management, dit is Ian scherm. En dan ziet u hier dat we 4 file servers hebben, terwijl we in het begin maar 2 hebben, voordat we hadden geëxpand. En nu gaat Ian live een replication folder maken. En dan gaat u zien dat het hier ook te zien is bij Madu de PC. Dat het folder te zien is. Voor de zekerheid gaan we nog een folder maken. Of in het folder een tekst zetten en dan gaat u zien dat het hier ook een tekst hier ook te zien is. Dank u wel en ik zal het woord overdragen aan mijn medestudent Raan. De laatste step. Ik Ranjita ga nu verder met de domain policy. Wij hebben gekozen voor de control panel policy. Dat wil zeggen dat alle users die aangesloten zijn op deze domain niet in staat mogen zijn om gebruik te maken van de control panel. Hier hebben we een user. We gaan even op de control panel. En zoals u ziet is deze user nog in staat om op de control panel te gaan. Precies dit moeten we voorkomen. Hiervoor gaan we op de domain controller de policies implementeren. We gaan naar tools, we gaan naar group policy management. We gaan naar group policy, edit, policies, administrative, edit expand. En we gaan prohibit access to control panel and base setting enabler, enable, apply, right, oké. Yes. En nu gaan we weer terug op de user. Voordat de control panel policy begint te werken, moeten we eerst een update doen. Hiervoor gaan we naar de CMD. We gaan hier gp update spatie /course gp. Naar die chemical toe. Er moet nog een P bij komen naar die chemical. Enter. We gaan even een momentje wachten. Ja, en zoals u ziet is de update succesvol. Vervolgens gaan we naar de control panel. En hier ziet u dat we een restrictiemelding krijgen. Dus we kunnen niet op de control panel gaan. Dat wil zeggen dat onze domain policy succesvol was. Onze user kan niet op de control panel gaan. En dat was de control panel
policy. We zullen nu overgaan naar onze volgende opdracht, backup en restore. En ik zal het woord hiervoor overgeven aan Ayeldo Breinburg. Dank u. Goedenavond, Stef. Ik ben Ayeldo Breinburg en ik zal het hebben over de domain recovery. Hier aan mijn links hebben we de file server waar de backup is, de system state backup is gemaakt. We zullen even naar File Explorer gaan, local disk PC, local disk, DC1 backup. En hierin is de backup, alle system state files, DC1 state. En aan mijn rechterkant hier hebben we de server, de fresh server waarop we de recovery zullen plaatsen. Eerst zullen we even naar AdRows gaan, om aan te geven dat alle rollen zijn implementeerd om de recovery process makkelijk tot stand te brengen. Next. We hebben Active Directory Domain Services geïnstalleerd. Next. Scrollen met een andere. Scroll. En dit moet er. Ja. En we hebben de belangrijkste van een Windows Server Backup geïnstalleerd. Oké, je kan nu cancelen. Minimize de data. Verder is de Fresh Server opgestart in Active Directory Repair. Zou je even MS config kunnen doen. Windows R, MS config. Oké. We zullen even naar boot gaan. En hier ziet je dat het in een safe boot en Active Directory Repair is. Oké. Nu zullen we naar de Server Manager weer gaan. Tools. Helemaal naar Windows Server Backup hier. Dan zullen we direct de recovery process starten. Recover. Backup stored on another location. Next. Remote shared folder. Next. Let's have the // andere slash. Bij die Vlak boven die enter key. // AB streepje file server / server VEM file server /DCE backup. You can pull it up. Okay, the next. So this is the data van Safo waar de backup is gemaakt. Next. We zullen een system state restore doen. Next. We zullen ook een non-authoritative restore doen. Dus we hoeven hier niet aan te klikken. Next. Oké. En oké. En nu zullen we de recovery proces beginnen. Recover. Zoals u weet duurt de recovery proces een beetje langer. Dus we zullen korten naar dat moment. Oké, stel, we hebben dat heel proces geskipt, want het zou meer dan 40-50 minuten duren voor die recovery proces. We hebben toevallig dan al naar de recovery team alles is gerestored. Hebben we het weer in normal state opgeboot en nu zullen we het weer inloggen. En dan moet alles van deze games overgemaakt naar de nieuwe Fresh server. Dus je ziet die save mode niet meer. Het is normaal in Microsoft opgestart. Server manager en zo. En even bij local server. So as you can
zien is het van de win zoveel veranderd weer naar deze 1 zie je. Hier moet weer komen dat het op cloud.com is. Nice. En we zullen even verder gaan op tools. En hier zit die alle rollen weer. Active Directory users en computers even. Computers. Ja. Zoals je kunt zien zijn alle servers nog geconnecteerd en even bij domain controllers. En dat het weer dezelfde DC opneemt. Dank u wel voor die tijd. Vandaar dat we even moesten plannen en terug moesten gaan naar het einde. Waarbij we een restart hebben gedaan en dan uiteindelijk gelezen hoe onze recovered state server eruit ziet. Dat betekent dat het succesvol was geweest en nogmaals, dankjewel voor al je aandacht en mijn teamleden bij deze.